Mensen zeggen wel eens van, oh, maar jij neemt toch alleen maar de telefoon op? Maar dat is gewoon niet zo. Elina Tapken uit Verwet had het boek Tussen paniek en paracetamol schreeuwen. Daarin vertelt ze over haar werk als triagist voor de dokterswacht. We hebben een heel onbekend beroep en iedereen heeft wel eens een beroep op ons gedaan. Maar niemand weet hoe het hier eigenlijk gaat en wat we doen. Dus daarmee, ik wilde eigenlijk gewoon casussen uit de praktijk benoemen, zodat mensen ook goed inzicht hebben op wat we doen en nou, ook de minder bekende dingen. In het boek bespreekt ze zo'n 60 gevallen. Elina had in de een van de jaren een heel soort meemaken en daarom wie het een lastige kaar hokker verhalen wol en net in het boek komen zoen. Ik heb 11 jaar verhalen in mijn hoofd, dus ik heb wel een beetje ook op veel voorkomende dingen, ook de bijzondere dingen, de lachwekkende dingen. Ik heb eigenlijk van alles wat genomen, maar ik heb er nog wel heel veel in mijn hoofd. Maar wat binnen nou situaties die het echt vaak voorkomen? Het kind met de muntjes vind ik altijd wel, dat gebeurt gewoon heel veel. Dat kinderen de gekke dingen inslikken natuurlijk. Deze keer waren het muntjes. Nou ja, 9 van de 10 keer komt het er gewoon weer uit. Maar mensen bellen daar gewoon heel veel voor en die zijn heel vaak heel erg in paniek. Terwijl dat eigenlijk gewoon niet hoeft. We hebben heel veel natuurlijk ook wel gekke vragen in de zin van wat je bijvoorbeeld je kind aan moet doen omdat het warm is buiten. Die komen voorbij, maar ook wel dingen die mensen ergens instoppen waar ze niet voor bedoeld zijn. Ja, die hebben we ook. Nevens Elina is het werk van een triagist minder simpel als een soort mensen denken. Het brengt namelijk aardig wat uitdagings bij en mij. Inschatten wat er aan de hand is. En we hoeven niet per se te weten wat er aan de hand is, maar we moeten weten hoe snel er hulp moet komen. En dat is als je de mensen niet ziet en alleen maar hoort, soms heel lastig. Maar haar boek wil ze meer inzicht in het vak en dat valt duidelijk in de smaak bij het publiek. Mensen zeggen ook dat het heel veel duidelijkheid geeft over wat we doen. Dan krijg ik heel veel vragen, wow, doen jullie dat ook? Dus dat is precies wat ik wilde bereiken, dus dat is mooi.